In 1919 werd door de Zwitserse spoorwegen SBB aan de firma Krauss in München een opdracht gegeven om meerdere stoomloks te bouwen. Een van deze loks verliet in 1921 de werkplaats als stoomlok 7899. Na diverse omzwervingen door Zwitserland en Duitsland, waaronder bij de Technische Hogeschool in Aken, kreeg de lok de naam Anna en werd in 2018 overgedragen aan de miljoenenlijn. Ja, dat zullen we moeten volgen wat je niet doet, hè. Het is dit jaar exact 100 jaar geleden dat stoomlokje Anna in Zwitserland werd gebouwd. Hoog tijd om deze locomotief met bijzondere geschiedenis in het zonnetje te zetten. Dat werd door de miljoenenlijn gedaan tijdens het evenement 100 jaar Anna op 23 en 24 oktober 2021. Tijdens dit feestweekend reden er diverse stoom- en dieseltreinen over de miljoenenlijn. Voor de liefhebbers was er een uniek programma. Daarbij werd in het luxe Pullman-rijtuig een heerlijke Limburgse lunch geserveerd en reed er een bijzondere avondrit met gastlocomotieven de Navaisens, de Anneke en de 2205. Voor de echte liefhebbers was er zaterdag, net als bij de legendarische stoomtreindagen, een speciaal VIP-programma met vele extra's. Tijdens dit programma reden diverse stoomloks met goederenwagens over de miljoenenlijn. Daarbij werden op diverse locaties ook enkele schijnvertrekken uitgevoerd. Die locaties boden het beste moment om de mooiste foto's en filmbeelden te maken van de hoogstgelegen spoorlijn van Nederland. Zo'n 100 jaar geleden was grensstation Simpelveld het economisch centrum aan de spoorlijn van Aken naar Maastricht. Hier werden alle reizigers gecontroleerd door douaniers. Reizigers die de controle wisten te ontwijken, verhandelden hun smokkelwaar in één van de 8 cafés tegenover het station. Vandaag de dag is het oude stationsgebouw uit 1908 nog steeds te bezichtigen en vormt zij het kloppend hart van de Zuid-Limburgse stoomtreinmaatschappij. Op het emplacement vind je onder andere een gezellig terras met de stationsrestauratie en het winkeltje bij het kleine museum.